Prachtige groep jonghengsten, dames en heren. Aangewezen wordt Centraal Onderzoek en toegelicht door juryvoorzitter de heer Harry Draaier. Ja, dames en heren, dan de presentatie van de tweede groep hengsten aangewezen voor het verrichtingsonderzoek. We beginnen met Tijmen van het Gelinde Peer. Tjalle, uit een kroonsportberry van Harmen. Tijmen is een mooie hengst die heel sterk is in het middenstuk. Die sterker kan dan in het middenstuk. Heeft zich naar Drachten in hele positieve zin ontwikkeld. Hij stapt voldoende ruim en is in draf zeer aansprekend. Hij beweegt heel gemakkelijk met veel techniek in het achterbeen. De galop die kan wat overtuigender. Tijmen komt uit de bekende Veldstichtsstam. Moeder is de preferente merrie van Harmen, die weer een halfzus is van Tormen. Hij mag ook zijn verkiezing in Ermelo waarmaken. Gefeliciteerd. Dan komen we nu bij nummer 166, Ties H. Uldrich keer Fritsen. Ties H. die scoorde op ras en bouw zeer hoog. Het is een hele fraaie, rastypische hengst. Prachtige voorhand en een mooie, correcte bovenlijn. In de kooi liet hij een goede galop zien. Zijn optreden in draf kan iets sterker. Gisteren aan de hand kon het achterbeen een fractie sneller ondertreden. Ties heeft een zeer aansprekende fokwaarde voor 106 met een fokwaarde voor de draf 107. Zijn prachtige exterieur is positief meegenomen in de aanwijzing plus zijn fokwaarden. In Ermelo zal hij zich waar moeten maken met een aansprekende verrichting. Gefeliciteerd. Dan komen we nu bij nummer 191, Tjeerd van Diphoorn. Een alke uit een stermerrie van Volkert. Tjeerd van Diphoorn is door zijn bouw een aansprekende zoon van Alken 468. In de voorhand zou hij iets luxer kunnen. Verder correct van bouw en mooi lang gelijnd. Hij stapt heel gemakkelijk met ruimte en mooie lossigheid in de bovenlijn. In draf heeft hij veel buiging in zijn spronggewicht en mooie schoudervrijheid. Het achterbeen kan wel een fractie sneller aantreden en hij kan ook iets meer oprichting tonen. Hij komt uit een mooie moederlijn, de Van Diphoornlijn, met veel fok waaruit kampioenspaarden zijn voortgekomen. Tijdens de presentatie was hij soms wat brutaal. In Ermelo moet hij zich straks waarmaken en dan kan hij laten zien hoe zijn werkelijke aard is. Gefeliciteerd met deze mooie hengst. Dan komen we nu met nummer 203. Uzes van de Noesterhoeve. Een Arnold uit de modelsportmerrie van Norbert. Uzes van de Noesterhoeve is een hengst met een hele fraaie bovenlijn. Beetje zwaar in de voorhand, doordat hij een beetje klassiek opdruk toont. Hij beweegt heel gemakkelijk, toont veel kwaliteit in de stap. De draf kan wat scherper in het onderbrengen van het achterbeen, maar heeft souplesse en ook veel ruimte in zijn beweging. De moederlijn kan iets overtuigender, maar er zit wel veel sport in deze lijn. Uzes komt uit de bekende model- en kampioensmerrie Elsa Maaike van de Noesterhoeve. Grootmoeder is weer een eerste premiemerrie van Rick 396. Wij zien zijn ontwikkeling in het verrichtingshoek met belangstelling tegemoet. Gefeliciteerd. Dan komen we nu bij nummer 214, Tjibbe van de Groene Steeg. Een Bartle uit de sterrenmerrie van Deutsen. Ook een hengst die opvalt door zijn rassige opdruk met een hele correcte bouw. Lang gelijnd met sterke aansluitingen. De stap kan wat overtuigender, kan wat meer ruimte tonen. De draf is gedragen en met veel lichaamsgebruik. Hij heeft het achterbeen wat hij goed vouwt, kan ietsje sneller aantreden. Aan de hand
kon hij gisteren ook ietsje meer oprichting tonen. Heeft een mooie fokwaarde van 106, komt uit een aansprekende moederlijn. De moeder heeft misschien nog maar weinig nakomelingen, maar wel al een ster en een kroonmerrie. Overgrootmoeder Roos Rixto is sterpreferent en prestatie. Goed dat wij van een jonge vader ook al hengsten kunnen aanwijzen om zich te bewijzen in het verrichtingonderzoek. Gefeliciteerd. En dan komen we nu nummer 216, Tjibbe van de stal Zadelhof. Tjibbe van de stal Zadelhof is een hengst met een hele mooi model. Zeer jeugdige opdruk. Heeft zich na Drachten heel positief ontwikkeld. Hoeven zouden iets realer kunnen, maar zijn presentaties waren zeer aansprekend. Aan de hand toont hij veel techniek in het achterbeen dat hij goed vouwt. Tjibbe kan iets meer oprichting tonen. Heeft mooie fokwaarden met een totaal van 106. Komt uit een sterke, predikaatrijke moederlijn waar veel fokken zit, de bekende Sinadelijn. Hij zal zich ook in Ermelo waar moeten maken. Gefeliciteerd. Dan komen we nu met nummer 220, Teunis van Hilberalti. Teunis van Hilberalti heeft een heel fraai model met een jeugdige opdruk. Meewerk kan misschien ietsje meer kwaliteit uitstralen. Maar zijn stap is goed, mooi door het lichaam, waarbij het achterbeen voldoende buiging laat zien. De draf toont veel kwaliteit. Veel buiging in het achterbeen, veel schoudervrijheid met een mooie houding. Gisterenhand een hele mooie presentatie waarin hij in een mooi, rustig tempo werd voorgesteld. Teunis van Hilberalti heeft goede fokwaarde van 106 en komt uit een goede stam met overgrootmoeder Setske F, de moeder van Beert. Dus zijn we weer bij de Namkelijn. Hij kan zijn aanwijzingen in Ermelo waarmaken. Gefeliciteerd. Dan komen we naar 240, Timo van der Zune, een Alwen uit een sterrenmerrie van Lodewijk. Een aansprekende, jeugdige hengst met een fraaie voorhand en een prachtige mooie schouderpartij, zeer correct van bouw. Hij stapt goed. In draf kan het achterbeen iets sneller ondertreden. Maakt zich mooi in de draf met een mooie goede oprichting. Galop zou iets overtuigender kunnen. Timo van der Zune heeft goede fokwaarde. De moeder is een eerste premiemerrie van Lodewijk en gaat terug op de bekende merrie Berbetje. En dan zijn we weer bij de Plantingastam. Een predikaatrijke stam waarin beweging verankerd ligt. De hengst verdient zijn aanwijzing vooral door zijn model en goede fokwaarde. In Ermelo mag hij dat bewijzen. Gefeliciteerd. Dan komen we nu bij nummer 242, Ulrik van Toppentwel. Ook weer een hengst met een aansprekend model. Fraai model zelfs. Beenwerk straalt veel kwaliteit uit. Stap zou iets overtuigender kunnen en was soms niet te beoordelen tijdens zijn presentatie. Dat zal hij dus in de Ermelo waar moeten maken. De draf was ruim voldoende waarbij het achterbeen ietsje meer kan doortreden. Maar het toont voldoende snelheid en met veel buiging. Ulrich van RS van Toppentwel komt uit de bekende Vesterstam. Veel fok en predikaatrijk. Hij mag het ook in Ermelo waarmaken. Gefeliciteerd. Dan komen we bij 259, Tizian van As. Dat is een epke uit een preferente prestatiemerrie van stamboekmerrie van Brandes. Tizian van As is een hengst met een hele mooie, fraaie voorhand en veel ras. Middenstuk en de aansluiting en kruislenden kunnen ietsje sterker, maar tijdens de presentatie viel op dat hij die bovenlijn goed gebruikt. Hij kan goed galopperen, waarin hij veel lichaamsgebruik laat zien. Hij kan fijn stappen, waarbij hij het hoofd heel mooi liet vallen, mooi naar beneden brengt. Hij toont een goede draf met een aansprekend achterbeengebruik. Hij heeft net de fokwaarde van totaal 105 en komt uit de Boszorgelijn. Predikaatrijk met voldoende sport.
Gefeliciteerd. En dan komen we nu bij de laatste hengst van deze groep. Van deze groep ook van de laatste aangewezen hengst. Tjonger L, een epke uit de sterrenmerrie van Onne. Het is een hele fraaie hengst met een mooie jeugdige opdruk. Voldoende opwaarts gebouwd met een sterke bovenlijn. Stappen draf zich goed. De draf heeft veel kwaliteit en de hengst toont daarbij voldoende oprichting. De galop, dat was niet zijn sterkste punt. Had wat moeite om de balans vast te houden. Gisteren aan de hand een hele mooie presentatie. Soms was hij wat lastig bij het opstellen. Zijn karakter zal een aandachtspunt zijn bij de verrichting. Jonger L heeft een hoge fokwaarde. De stam fokt goed. Moeder is een eerste premiemerrie met een mooie IBOP van 77 punten. Grootmoeder is een kroonmerrie van Sapen met een IBOP van 83 punten. Hij mag zich bewijzen in Ermelo. Gefeliciteerd. Hij heeft een hoop geleerd. Ik ga onmiddellijk ondersteboven staan. Klasse, dankjewel. Bedankt Harry Draaier. Ja, fokkers-eigenaar, kom binnen zou ik zeggen. Ga bij uw fokproduct, uw hengst staan voor de huldiging. We gaan bloemen uitreiken. Beginnen we met Tijmen van het Glindepeert. De nummer 149, gefokt bij GGF van Dijkhuizen, Oosterzee. Ook nog altijd eigenaar samen met MG Griffioen. Nou, bestuursleden komen al binnen. De Lintendames zien er ook weer fantastisch uit. Als alle jaren hard aan het werk op deze zaterdag hier bij de hengstenkeuring. Dames van Asma van de Tal, Hoosma Lantinga en Venema van de Zwaag. En leden van het bestuur gaan richting de fokkers-eigenaren. Tijmen van het Glindepeer dus gefokt bij Van Dijkhuizen in Oosterzee. GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen, de eigenaren. Daarnaast staat 166 Ties H. En die kwam ter wereld bij S. Hageman Buitenhuis in Dalfsen. Eigenaren L.E.J. van der Vaart in Tiel en Tom Valmer in Lunteren. Dan hulde voor nummer 191. Tjeerd van Diphoorn. Gefokt bij de familie Ensing in Diphoorn. H. Eppinga, Oude Mirdum, eigenaar. 203. Uzes van de Noesterhoeve. Pieter Okkema in Witmarsum, fokker, eigenaar. Daar staat Pieter naast zijn hengst. Familie erbij. ...214 staat hier schuin voor mij. En dat is Tjibbe van de Groene Steeg. Gefokt bij THW Megens in Os. Tom Valmer, Lunteren ook hier, eigenaar. Door naar 216, Tjibbe van Stal Zadelhof. Fokkers-eigenaar stalhouderij de Zadelhof in de Breukelen. 220 zien we hier voor mij staan. Teunis van Hilberalti, gefokt bij B. Veldhuis in Putten. Eigenaar combinatie De Vries en T. de Boer. 240 Timo van der Zunne, gefokt bij J. Onderdijk in Zwolle. W.E. Lokhorst, Edeveen, eigenaar. ...242 Ulrik R.S. van Top en Twel. De fokkers R. Schra en S. Winia in Oppenhuizen.
Eigenaren Friesenstal Manel in Afferden en T. de Boer in Sint-Johannesga. Gaan we naar 259. Titiaan van As. Gefokt bij A. Dierschäfer Sodemans in Kerkrade. Friesenstal Manel, Afferde en T. de Boer Sint-Johannes gaan zien weer als eigenaren. Wat een succes. En dan de laatste in de rij. Nummer 275, Jonger L. Gefokt bij C. Lukkes in Sonnega. Jaap van der Meulen, Broekdoort en Stal Chardon in Jorwert, de eigenaren. Hulde van de Hengstenkeuring-commissie. En dezelfde procedure, zo dadelijk, dames en heren, gaan de paarden heel rustig in stappen de baan weer uit. En dan komen ze nog één keer 1 ronde in draf hun opwachting maken. Fokkers-eigenaren gaan weer plaatsmaken. Paarden komen in beweging. Gaan de baan verlaten. We keren zo dadelijk 1 voor 1 terug. Supermooi moment voor de mensen achter deze jonge hengsten. Proficiat. Gefeliciteerd. We beginnen met 149 Tijmen van het Glindepeert. Zoon van Tjalle 454 maal Harmen 424. Eén keer genieten, dames en heren. Komen ze. Nummer 149, 149, Tijmen van het Glindepeert. ...166, 166, Ties H. Uldrik maal Fritse.
191, Tjeerd van Diphoorn. 191. 191. Le numéro 191, Tjeerd van Diphoorn is van Alke maal Volkert. Twee 203. 203 now. Ussus van de Noesterhoeve, zoon van Arnold 471 en dan Norbert 444. Ussus van de Noesterhoeve. 214. 214. Chibbe van de Groenesteeg. Zoon van Bertele 472 maal Dartsen 420. ...216, Chibbe van Stal Zadelhof. Bartele 472 maal Dries 421. Hou vast. ...220 nu, 220 Teunis van Hilberalti. Bartele 472 maal Rindert 406. ...240 nu, 240. Timo van de Zunne. Alwin 469 maal Lodewijk 431. ...242, Ulrik RS van Top en Twel. De Alwin maal Brandes.
259 Titiaan van As. Zoon van Epke 474 maal Brandes 345. ...275, 275, Jonger L. Ook van Epke 474 en dan Onne 376, Jonger L. En de eigenaren van deze hengsten, nogmaals proficiat met dit geweldige resultaat. Veel succes op weg naar het Centraal Onderzoek. We willen de juryleden bedanken. Dit was het, dames en heren. We gaan hiermee het morgenprogramma afsluiten. 12:30 is het bijna. We lopen een paar